broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for. Het theeteam is ontwaakt. Hebben de heren ook een beetje kunnen slopen? Oh, ik vond het heerlijk, lekker gezellig. Ben jij met 3 maanden? Dat was voor die andere club geweest. Jammer dat die dat niet gewonnen hebben. Ben jij weer geluk in het fijne tentje. Ach jongen, we hebben geen oog dicht gedaan, maar hier stond alles open vandaag. It's new fall, sun from heaven, like the first dew on the first grass. Ah, heerlijk. Praise for the Ik ben er klaar mee. No one knows how much I love you. No one knows how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You're giving me fever. Fever. Godverdomme, daar ben ik toch in de nacht, kan ik je zeggen. Hé, maak er weer in. Ja. Wat is dat? Hey, zoek ze de borstel. Ah, ik ben helemaal kwiet. Ik heb er wel laatst hier eens gezien. Ja, ik huur er alweer mee. Ah. Monday. Zo die pluggen beginnen, dan zien we er weer. We gaan natuurlijk verder naar het volgende spel, spel 2. Ik breng ze even naar de plaats van bestemming. Het wordt natuurlijk midden door een jungle. Dus ik ben niet hoe ze het er vandaan brengen. Het kind kan de was doen. Dat deed ik al nooit. Stuurboord. Goed zo joh. Goed zo. Het is hartstikke goed. Het is hartstikke goed. Goed zo. Ja. Weer een rondje uit vader met zijn schietje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom, nooit kan weer een rondje rond. Hakken dan. Pas op, ja? Dit is geen ros, dat is nu niet Boots! Boots! Nee hoor. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Handen erin. Hier is het nadenken. Zo licht pluggen beginnen, we zijn aangekomen hier bij spel 2 op dag 2. We gaan eens kijken hoe de rest van de teams het er vandaag vanavond zullen brengen. Is natuurlijk één tip, kind kan de was doen. 3 team, zit je er klaar voor? Yo! 2, 1, go! Ja, ja.
heel toes in de jungle. Over die nauwe gangsters en lekker kort bij elkaar. We vullen de heide om van het G-team in onze nek. Het team heeft het prima gedaan. We hebben een tijd bijgehaald. Werkelijk hoor, fabelhaft. 11 seconden hebben ze erover gedaan om van voor naar achter door die bus te gaan. Dames, G-team, ziet je er klaar voor? Yo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Auw! Stuk piep! Wat zijn die nou allemaal aan het doen, hé? Godverdomme, de gaat op de achterkant. Tempo jongens, dit gaan we winnen. Dit gaan we zeker nog winnen. Ja, dat lieflijk, heel zeker niet. Niet zo vlot, niet zo vlot! Zo, het heeft even geduurd, lief plug en beginnen. Het G-team is het ook gelukt. We hebben een tijd bijgehaald. 1 uur, 11 minuten en 11 seconden hebben ze erover gedaan. Ik weet ook niet wat die allemaal doen hier onder in het gaat. Het tweede spel zit erop. We hebben natuurlijk ook wel een winnaar. Het T-team heeft gewonnen. Hey! We zien echt kei goed. En het G-team helaas niks gehoord. Maar, licht plak en beginnen. Eén ding, kind kan de was doen. De winnaar, het is de bedoeling dat de winnaar nou naar de vonkel gaat lopen. En die krijgen natuurlijk een GPS-apparaat mee, want dat is natuurlijk wel heel wiet. Kijk eens jongens. GPS? Wat is dat GPS? Gek. Ja, dank Kun je de weg mee vinden? Oh, kippetje. Kind kan de was doen. En jullie, hebben we helaas weg. Je plaat maar aan, je rent, kroept met mijn nieuw toe, je gaat maar naar de vonkel. Kijk me een darsen door is. Ja. Je gaat zijn eigen weg, kind kan er wat doen. Keep it up. 2, 3, 4. Up. 2, 3, 4. Keep it up. 2, 3, 4. Company! Sarah! Oh, the aim of our patrol is a question rather droll. Nou, we zijn benieuwd of dat T-team een beetje met GPS-systeem moet vooruitkomen. Nou, nee, dus dat is knommel, daar kunnen we in de jungle niks mee. We hebben het apparaat gevonden wat ze kregen, maar we zijn zelfs tot in de jungle van Lottem geweest, voordat we hier eindelijk in de vonkel aankwamen. Maar gelukkig hebben we het gevonden en hebben we nog wel zin in een lekkere, warme toetbeer. Alleen de derde G is nog niet aan het woord geweest. Nou, en dan nou de derde, zo zeg ik vragen wat hij ervan vindt. En wat vond je ervan? Flik om man, ik zit hier toch te schieten, het zuster toch? Ga weg! Hey, wil je ook wat privacy hier in de jungle?